Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom. Dit is ook wel een bijzondere uitstalling. Ja. Ja, want nou, ik heb een meubelfabriekje en dan heb ik altijd een beetje aan spulletjes erbij om mensen die de meubels niet zo leuk vinden om toch wat handel te kunnen doen. Ja, want ik zie je die skaakstikken bij links. Ja. Nou, die heb ik eigenlijk voor mezelf gekocht. Want ons kind is te groot, dus ik wil eigenlijk het klimrekauto weg zien te krijgen. En dan komt daar een schaakplateau. En dan kan ik daar de schaakstukken voor gebruiken. Maar daar heeft dus een meubelfabriek. Ja. Ja, wij maken Amerikaanse dinerbanken in 235 kleuren. Ja. En het is hier op het terrein een lekkere chaos. Ja, maar we zijn met het dak bezig. Dus vandaar dat er helemaal spul wat er nog niet in de schuur staat nou buiten onder het plastic. Vandaar. Maar je maakt je dus meubels, kun je daar wat voor zien? Ja, dan zal ik even wat. Ik heb nog een showroom modelletjes achter in de auto staan. Ja, zullen we dat even doen dan? Oké, helemaal goed. Pak even de sleutels. Nou, kun je even de... Dit zijn de meubels die wij maken. Het grootste verschil zit in de hoek van de rug. En nou ja, we zijn nu bezig voor een klant in België. Dan komt het zeg maar in de rug. Dus dit is het borduurwerk ervan. Dus zo ben ik ook bezig voor een klant. Dan borduren we Elvis, Audrey Hepburn, James Dean, Marilyn Monroe in de rug. Hoe is dit zo ontstaan? In de jaren 80 kwam ik op mezelf te wonen. En toen had je de opleving van de jaren 50. Ja, en daar ben ik een beetje in blijven hangen, zeg maar. Dus ja, van hobby is het echt mijn werk geworden. Maar die oude Amerikaanse stijl, dat spreekt jou dus bot om. Ja, dat is toch wel een beetje mijn verslaving, zeg maar. En weer uit hem dat nog meer in, behalve in de meubels? Nou, in huizen, alles in de jaren 50, zeg maar. Dus ja. Dat maakt het u zo nieuwsgierig. Ja, nou. Nou ja, dan moeten we even snel een blik binnenwerpen, zeg maar. Kom verder. En wat spreekt je de zijn om? De vormgeving, de kleur, gewoon alles met elkaar. Hè. In de jaren 50 had je de mensen probeerden het gebeuren van de oorlog achter zich te laten en heel veel kleur. Dat spreekt mij aan. Ben je zelf ook zo fleurig? Ja, dat vind ik zelf. Ik probeer het wel een beetje te zijn, ja. Oké, ja. En nog een prachtige jukebox. Ja, nou die is van 1947. Ik draai momenteel niet dagelijks. Ik zal even kijken als ik hem aan kan zetten. Ja, ik weet niet wat hij nou gaat doen, hoor. I can't find no one at all. Dat is een beetje, blues uit die periode. Seems like everybody's down on me, just because I had a fall.